Frida begon op jonge leeftijd met cello spelen en ze was een groot talent. Zo groot zelfs dat ze er later haar carrière van maakte. In de muziekwereld leerde ze de pianist Henriette kennen. Frida en Henriette werden meteen verliefd. Samen met fluitist Johan maakten ze veel mooie muziek en traden ze in het hele land op.